Dit is hoe Antoinette was? Ja. En dit is wat Antoinette nu is. Dit in 2,5 jaar tijd van volstrekt gezond en dan ziek worden en dan naar dit stadium gaan, dat je eigen kinderen voor de moeder gaan zorgen, nou, dat klopt niet. Dit is het hartverscheurende verhaal van Richard en zijn vrouw Antoinette. Het verhaal van een jong gezin, uit elkaar gerukt door een ongeneeslijke hersenziekte. Richard, wanneer merkte jij nou dat er echt iets aan de hand was met Antoinette? Dat is eind 2012 geweest. Dat ik echt dingen merkte, opmerkte in gedrag. Ze werd eigenlijk heel kort van woord. Ongeremd. En dat baarde zorgen. Het sluipte erin en het werd steeds erger en steeds erger. Dat zelfs de zelfredzaamheid, ook naar de kinderen, de afstemming, dat gewoon niet meer lukte. En ja, dan wordt het wel heel zwaar. Dan heb ik letterlijk aan mijn vrouw een eigen kind. Erbij. Foto maken? Nee. Niet. Na een lange medische zoektocht krijgt Richard te horen dat zijn vrouw frontotemporale dementie heeft. Antoinette is dan 39 jaar. En wat dacht je toen je het hoorde? Het voelde als een vonnis. Je weet echt wat het betekent. En ja, het is een ongeneeslijke ziekte. Dus je worst case scenario wordt eigenlijk werkelijkheid. Ja. De gevolgen zijn onbeschrijfelijk. In 2 jaar tijd raakt Richard de vrouw die hij kende volledig kwijt. Een 40-jarige vrouw kon niet meer haarzelf wassen, haarzelf aankleden, haarzelf verzorgen en laat staan naar de kinderen, laat staan naar mij. Antoinette heeft inmiddels permanente zorg nodig en woont op een gesloten afdeling ruim 80 kilometer van huis. Richard bezoekt zijn vrouw 3 keer per week. Deze ziekte is zo intens en zo agressief en progressief, dat ik maandelijks veranderingen zie bij haar. Je persoonlijkheid, je emotie, je eigen wil, je eigen ik, alles wat ze was, zie je in een tijdsbestek van een jaar eigenlijk compleet verdwijnen. Compleet verdwijnen. En als je in haar ogen kijkt, wat zie je dan? Leegte. Ze wordt compleet afhankelijk en stuurloos. En ze is niet meer wie ze was. De ouders van Richard hebben de zorg voor hun kinderen overgenomen. Want Richard werkt fulltime. Hij woont nu alleen in het huis dat bedoeld was voor een heel gezin. Ben je eenzaam? Ja, hier word je heel eenzaam door. Het huis, alles wat je had, wat zo levendig was. Waar alles leefde en speelde. Het is er niet meer. Je bent gewoon kwijt. Wat raakt je het meest? Als ik Antoinette nu zie, dan heb ik eigenlijk het idee van waar ben je? Waar ben je nu? Letterlijk, waar ben je nu? Dat is wat mij gewoon ontzettend raakt. Ze is er wel, maar ze is er ook niet. Dus het zoeken, het diep kijken in de ogen. Waar ben je, schat? Waar ben je? Wat ik wil is dat dit andere mensen niet kan overkomen en dat het ook goed erkend en herkend wordt wat de impact is van dit leven wat mij nu overkomt. Ja.